Nou, wat doen we bij AWA? We helpen de mensen die niet zo heel veel geld hebben, dus met lagere inkomensgroepen, om hun huisdieren te steriliseren. Dus spay or neuter, in Engels even. Wat we ook doen is de honden die romen in de straat, worden toch veel verzorgd door mensen en horen bij verschillende huizen en die helpen wij ook. Dus wat er gebeurt is dat mensen hun honden en katten aanmelden via help@awa-aruba.org. Die informatie is te vinden op onze Facebook. Dus dan kunnen mensen zich registreren met de juiste informatie. We zijn iets van 2,5 jaar geleden begonnen. En het is niet echt een project van een bepaalde tijd, maar het is een doorlopende kliniek wanneer er freelance dierenartsen zijn. Dus vandaag en de afgelopen 2 weken hebben we de Spay Sisters op bezoek. En zij zijn een groep met dierenartsen en vettechs, dus dierenartsassistentes, ja, zijn hier gekomen om ons te helpen, onze dieren te helpen en de community te helpen. Om te zorgen dat de populatie van de dieren minder worden uiteindelijk. Want dat is ons doel. Daarnaast zijn ze vandaag bijvoorbeeld in de ochtend naar een school gegaan. Om daar 2 klassen te informeren over hoe je voor je dieren moet zorgen. Wat zij op het eiland doen. Wat tekens zijn. De hartslag van een dier meten. Microchips, waar deze dingen allemaal goed voor zijn. Dus dat hebben ze vanochtend gedaan. En ze zijn nu weer aan het opereren. We started this charity 20 years ago, and once a year we managed to get a whole load of girls together. We're a girl charity. Okay. And then we go off and have a sort of, in England we call it a busman's holiday. So we're there but we're working. You do have a big problem here with your overpopulation of stray dogs and cats. We went into the school this morning and explained to the children that 1 cat in 8 years can produce 2 million kittens and therefore cats. Yeah. So that's an awful lot. So yeah, hopefully with the help of Mercedes and we're just the tip of the iceberg, that you will get the problem under control in Aruba. Because we have too much work to do here in Aruba to solve the problem. Well, you're on an island, so that's advantageous to solving the problem. You obviously need to educate the animal owners that it's a good idea, and it's great because it's actually a free service we're offering. So, or Mercedes is organized and is offering. So With many others. It should with many others. So in theory, if everybody really starts doing it, they think it usually takes about 5 years to get the stray dogs and cats under control.